up, it's your boy Excellent. We zijn bij Punch Out Battles Next Gen met die Freestyle Edition Back to the Basics. En die shit is lit, de crowd is active zoals je kan horen. Yes sir, we zitten nog steeds in de eerste ronde en die shit is fire. Maar natuurlijk voor we beginnen, deskundige jury was good man. Jason, Kimo. Tim, Esso, Matties op de straat. Alright. Om er zeker van te zijn dat alles gewoon echt eerlijk is en je weet toch, en off the top en niets voorbereid en zo, gaan we gewoon loten. En de volgende die naar het podium komt is Killer Krop. Was good, let's go. En Killer Krop, die gaat tegen. Even kijken wie zijn opponent gaat worden. Insano! Een van deze twee namen gaat terug in de emmer en door naar de volgende ronde. Die andere gaat Zuts Luzu. Heren, jullie kennen de regels. Jullie hebben allebei 1 minuut, 2 rondes. Dus na die 2 rondes nog niet duidelijk. Komt er de OT. En may the best man win, man. Even kijken, zeg het maar, kop of munt? Kop. Kop en het is... Kop. Wie gaat beginnen? Insano. Let's get it. Publiek, als jullie er ready voor zijn, Insano tegen Killer Krop. Let's go. Yeah. Yeah. DJ, let's go. Yeah. Yeah. Check it. Check it. Check het dan, want ik bos het op het track. Dat is de eerste keer dat jij wordt getrokken door je ex, jammer. Wanneer ik freestyle, dan kom ik op de beat ook. En weet je wat het is? Ik zit weer standaard in die beast mode. Weet je wat het is? Ik kwam dus hard, yo. Weet je wat het is? Jij lijkt op een fucking rare versie van Jan Roos. En dat is zo fucking raar. Die racistische blogger raakt altijd weer de gevoelige snaar. Maar ik weet het, ik kan jou van de stage douwen. Jij bent jonger, maar nog steeds lijk jij ouder dan Brain Power. Dan get the fuck out of my face, bitch. Want Insano komt altijd strak als een stage lift. Maar je weet ik, ze weet het en ik kwam ook te vaak. Ben als een shirt van Jason Bourne. Jij kan me niet aan en dat is zo vervelend. Insano op de microfoon, komt met een zieke flow. Lul je chick als een psycholoog. En dat is verhogend voor je fucking libido. Insano op de mic, je krijgt een diep cadeau. Dus dit is real, wanneer ik freestyle dan weet je dat het zo is. Dat ik dit zo simpelweg weer uit mijn hoofd spit. En ik weet dat ik kom top of the dome. Wanneer ik freestyle dan bos ik een flow. Ben als een personal trainer, want ik body je zo. Je kan niet fucken. Wanneer Insano begint sowieso weer met droppen. Je weet ik ben bewust met haar. Jij verloor al van Jay's pijn, want jij hebt geen ruggengraat. Fuck haar in. Fire. Eerste ronde. Nice. Eerste ronde, Killer Krop. Jury, let op, deze shit kan heel close worden. Eerste ronde, Killer Krop, let's fucking go, man. Yeah, yeah. Hoe is PNB? Laat je horen, man. Geef die energie. Let's go. Jij toch flows die ik niet begrijp. Jij bent een vriend van JD Boy, omdat jij hem pijt. Je weet het toch, deze man, je houdt van chicks met gays. Alles wat deze gast doet, dat is toch echt niet fris. Wat is het nou, jongen? Je was toen aan het pissen. Stef, die zag het toen, dat je een ander liep te kissen. Nee, ik hou er niet van, beter blijf je uit de buurt. Ik zeg ja, die flow van jou, nee, die vind ik niet zuur. Ik ben de beste, jongen. Jongen, mij wil je niet kessen. Gasten zoals jou, jongen, die gaan weg met stressers. En het is stressen. De zomer uit mijn bek. Ik weet niet wat je wil improviseren, maar je stinkt uit je bek. Jan Roos, kijk me ruis als Marky Jan Koos. Stuur je uit het land, jongen, shit, ja, maak je dood. Je weet het toch, ik heb die flow, ja, ik blijf gaan. Gasten zo, die zouden echt niet voor de ronde gaan. Ik ben de weer, wat wil je me nou weer zeggen? Ik laat je steeds drijven. Als een rockfan, je weet het toch, je wou me van de steeds af pushen. Ik donder op, jongen, want jij bent een poesje. Improviseren, flikker toch op. Je hebt alles geschreven van tevoren, jongen, daarom ben jij niet top. Verslaat er op je bed, brikstom. Ik raak je met een priks op je kop. Ik stel me even voor, ik ben de Killer Krop. Oké. Okay. Give it up for the first round, man. DJ switch the beat, tweede ronde op een Zeno. En let's fucking go. Ja, kan je simpel wegblazen? Jammer, je kan niet eens simpele tracks maken. Weet je wat het is? Ik kom ziek op de maat. Leuk wat je allemaal zei, ik kon er helemaal niks van verstaan. Dat is vervelend, houd de microfoon eens goed vast. Want anders wordt het een bloedbad net als Toepak. Je ziet hoe ik het doe, gast. Freestyle wanneer je fokt met insane. Dan weet je zelf wat ik bos het op steeds. Ik voorgeschreven, lijkt me echt niet. Ik ben fucking technisch en hectisch. Jij bent dyslectisch als Campy. Het lukt je fucking net niet. Jij wil komen, maar ik kill je zo op mijn Netflix. Weet, zet die track weer op replay. Zet ik jouw bril op mijn kop, dan lijkt alles op Shrek 3D. Maar get the fuck out of mijn face, bitch. Je kan niet fokken met insane, want ik schreef niks. Maar ik weet het, ik doe het zelf.
zeker niet aan die franjes. Jij represent ook weer oranje, maar ik weet het. Daarom lijk je fucking tanden op die gele shit van Willem-Alexander. Fucking vervelend, wat is er nou geschreven? Een zenuw op de mic, jij komt als analfabeten, beter. Maar ik weet het en ik bleef ook de shit. Als ik freestyle, dan weet je dat is zenuw die shit, kid. Ja, leuk, maar ik weet, ik ben de ziekste bitch. Versta niks van jou, ik heb ondertiteling nodig. Fuck it, jij bent overbodig. Sowieso, sterk. Killer Krop, turn up, boy. Turn up, Killer Krop, turn the fuck up. Yeah, yeah, let's go. Yeah. Let's go, man, turn up. Yo, ik weet niet waar je over rap, beter zeg je niets. Jongen, jij gaat met fucking boys om, jij bent triest. Dat zijn je vriendinnen, dat is zo. Dus ga maar even weg, je bent geen digitale pro. Een analfabeet, jij pakt mensen anaal. Bro, fucking mannen, en dat is fucking niet normaal. Dus beter ga je weg voor deze zaal. Ik zeg je dit, jongen, spit met duidelijke taal. Jongen, ben niet killer klop, maar kom in combo breakers. Vandaag ben ik kamer, dan kom ik ze revans nemen. Je weet het toch, jongen, gewoon voor hem. Maar niet uit hoe het gaat, ik heb een schizofrene stem, ja. Wees je debiel, ja ik heet Emiel, maar niet uit jongen. Vandaag word je hier gekild, maak het verschil. Je wordt gedrild, ik ben een commandant. Omdat jij mijn bevel opvoeren moet. Je weet het toch, fuck wat je doet. Daarom ben ik hier en je dirks, die zijn niet zoet. Ja het is een beetje jammer dat het laat voor op de dag is. Want later ben ik beter, klaar omdat ik een laat slapen ben. Maar maakt niet uit, je weet het toch, improviseer het. Jongen haal ik je onderuit. Nee ik ben geen Jan Roos, ik heb geen tanden als Alexander. Maar ik zal je weg, ik kan wel je op je tanden klappen. Fuck dat homie, fuck het koningshuis. Ja daar zijn we het over eens toch? Geef het op voor deze battle mensen. Jason, let's go. Ja, beide liepen best wel vloeiend, zeg maar. Rond is goed afgemaakt, geen flow jokes. Zat er goed in. Maar ik miste bij Killa, miste ik punchlines bij Insano niet. Dus kies 2-0 voor Insano. Killa Insano is er, yep. Inderdaad, beide lekker soepeltjes met de freestyles, dat is sowieso nice. Maar ik vond hem toch ook best wel duidelijk voor Insano. De man is op level, hij komt met lekkere punchlines en ja, duidelijk voor Insano voor mij. Ik kies voor Insano met 4-1. Omdat hij gelijk toen de beat in kwam, gelijk begon. Dus dat is 2 punten fire. Extra. Fuck it. Netjes, boys. Netjes, man. Insano gaat door, man. Mensen thuis, gaan naar punchoutbattles.nl. Klik rechtsboven voor meer info. Rechts beneden om te abonneren. Check je de volgende keer, man. Bang, bang. Ja, man.